In het Ajax-stadion zie je rond een uur of 2 de jongens weer de wei en gaan, maar Cruyffie doet niet mee. Hij krijgt de gouden bal, roept ieder langs de lijn. Zou hij met ome Jaap in Parijs gebleven zijn? Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie, oh Cruyffie, want hij is de man die de bal wel raken zal. Cruyffie, oh Cruyffie, want Ajax zonder Cruyff is als Carranza zonder Poel. Cruyffie, Cruyffie, brult het legioen. Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie, oh Cruyffie, hij heeft gewonnen de zilveren vloot. Na een half uurtje spelen klinkt er langs de lijn een kreet. Cruyffie is verschenen en de zaak is weer compleet. En met de lange dribbel vliegt hij langs het hele stel. En kreunend klinkt dan Cruyffie, loopt toch niet zo snel. Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie, oh Cruyffie, want hij is de man die de bal wel raken zal. Cruyffie, oh Cruyffie, want Ajax zonder Cruyff is als Carranza zonder Poel. Cruyffie, Cruyffie, brult het legioen. Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie, oh Cruyffie, hey. Hij heeft gewonnen de zilveren vloot. Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie, oh Cruyffie, want hij is de man die de bal wel raken zal. Cruyffie, oh Cruyffie, want Ajax zonder Cruyff is als Carranza zonder Poel. Cruyffie, Cruyffie, brult het legioen. Waar is hij nou gebleven met zijn gouden bal? Cruyffie,